Goedemiddag allemaal. Nou, dat is weer eens een keer wat anders, hè? Goedemiddag zeg in de plaats van goeie avond. Ik heb mezelf ondertussen ook gevonden op Facebook. En we gaan eens even kijken en wachten tot er wat mensen binnendruppelen. Ondertussen zien jullie voor mij liggen mijn vierkante planner van Studio Light. En daar ga ik vanmiddag mee werken. Ik ga daar twee pagina's hoop ik in te maken. Ik heb al het een en ander voorgewerkt, zodat ik lekker door kan werken met jullie. En dat het vast moet lukken om er twee af te krijgen. Waar gaan we mee aan de gang? Ik ga met een hele boel dingen van zeg maar Studio Light aan de gang. Een aantal materialen, een aantal nieuwe materialen, een aantal materialen. En even kijken hoor. Ja, ik zit gelijk met Janine. Daar kan ik ook niks aan doen hoor. Nakijken kan altijd. Dus degene die bij Janine kijken, fijn. Dan kijk je terug. Ik vind het allemaal goed. Ik ga werken met het Ultimate Scrap Papier. De laatste lijn van Studio Light. Dat is deze. Dat is, vind ik zelf een erg mooie lijn. Tenminste, een lijn dat wel mijn stijl is. Nou, je begrijpt dat ik daar al mee aan de gang ben geweest. Dus een aantal van de vellen zijn al, zeg maar, aangevreten, wil ik zeggen. Dat ze gebruikt, laat ik het zo zeggen. Nou, dit zijn stukjes en ik bewaar altijd alles. Want je kan alles nog verder gebruiken. Nou, kijk dan hoe prachtig deze achtergronden zijn. In het eentje in het licht paars roze, de ander in het bruin roze. Nou, je zou het als je behang op je muur hebben in stroken, dat is toch geweldig. Helemaal in tegenwoordig. Kijk, dat is een, nee, dat is dezelfde. En dan hier met deze mooie rand en even achterkant. Nou, en deze heb ik ook gebruikt. Dus ja, het is hier en daar al wat gebruikt. Maar daar is het ook voor. En ik ga jullie laten zien wat ik ervan gebruikt heb. Er zit ook één vel met allemaal plaatjes bij. Dat kan ik je wel even op de banner laten zien hier. Kijk. Hier op de banner. Hier zie je één vel met plaatjes. Waar onder andere deze op zitten. Die heb ik al gebruikt. Die heb ik alle twee al geknipt. Het zit allemaal onder andere hier in een doosje. Zitten al die bloemetjes en dingen die ik geknipt heb en nodig had al. Dus die kan ik je dus ook niet laten zien. Maar die zitten wel in. Oké, ik leg het scrappapier even apart. Nou, dit is dus de planner. De vierkante planner, die vind ik zelf erg mooi qua formaat. Ik vind het leuk werken op een vierkante planner. En nou, dit is dan een van de pagina's die ik gemaakt heb. En die stond ook op het voorbeeld. En dit zijn de twee andere. Deze stond ook op het voorbeeld. En deze niet. Maar dan heb je die ook gezien. Dus eigenlijk, deze twee, drie pagina's heb ik onder andere ermee gemaakt. Dus we gaan zo meteen lekker aan de slag. Nou, dus ik zie nu toevallig voor mij het beeld van die twee pagina's. Dan denk ik, nou, dat ziet er toch heel gezellig uit. Vind ik zelf. Hier heb ik de stans gebruikt, Memories. En die komt, ik heb hem apart gehouden. Dat is stans SLPESCD 06. Hier zitten memories in. Alleen ik ga nu niet met de memories werken. Anders heb ik echt twee compleet dezelfde pagina's. Ik ga nu werken met de hartjesrand. Kijk, je ziet dat de spullen klaar zitten erin. Dus dat deze. Laten we maar met deze beginnen. En dan gaan we daarna door naar deze pagina. En dan ga ik vertellen wat ik hiervoor heb gebruikt. Dus deze leg ik even apart. Het wordt een beetje vol hier. Want we zullen zeg maar
pagina's heb je toch wel heel wat nodig. Oké. Je ziet dat ik hier op deze pagina, ik haal hem eruit. Oh nee, hij ligt hier los. Dat ik op deze pagina een blanke pagina op heb geplakt. En van deze blanke pagina gaan wij de achterkant bewerken. En die ga ik bewerken met stempels en een schabloon. Die heb ik ook hier al. Als het goed is. Ja, ik zal het even laten zien. Een hele bak met spullen die ik nodig heb om dit te doen. De stempels liggen hier al wel. Kijk of het schabloontje hier ook tussen zit. Anders gaan we met die. Ja, het schabloontje kan ik zo gauw niet vinden, maar dat maakt niet uit. Wat gaan we doen? Ik neem hier een schabloon. Dit is een schabloon uit de JMA collectie. Daar gebruik ik de swirlkant van. Hier. Die leg ik hier op. En ik begin dus met de achtergrond te bewerken. Daarvoor heb ik gekozen. Deze. Ik gebruik nu nummer 29. En ik pak daar gewoon een blending sponsje. Je kan ook een borsteltje nemen wat jij makkelijk vindt werken. Ik maak mijn spons nat. Ik doe er wat op. En ik ga met draaiende bewegingen over mijn schabloon. Niet te hard, want het is maar een achtergrond. En kijk, datzelfde doe ik aan de onderkant. Dan neem ik weer een ander stukje van mijn schabloon. Ik kijk altijd wel precies of de swirl niet precies afgekapt wordt. Nou, zo kan die. En ook hier weer met licht draaiende bewegingen zet ik het schabloon. Stencil, mask, hoe we het ook mogen noemen. Erop. Kijk. Dan zit hier een randje. Is helemaal niet erg, want er komt nog van alles overheen. Dus dat kan gewoon zo blijven. Dan ga ik op de achtergrond ga ik ook stempelen. En dat doe ik met stempelinkt. En dan zeg je welke stempels gebruik je. Nou jongens, ik heb gewoon uit mijn voorraad stempels gepakt. Nou, de crunch stempels zijn daar goed voor. In dit geval heb ik gekozen voor, ja, ik heb ze al een hele poos. Ik weet niet van wat, maar ik wilde deze twee stijltjes wilde ik neerzetten. Dus vandaar. Maar ik weet zeker dat jullie allemaal wel stempels hebben die daarvoor geschikt zijn. Deze zet ik zo erop. En die zet ik nog een keer erboven ook. En dan laat ik hem iets verspringen. Goedemiddag hoor, iedereen die bij mee komt kijken. Gezellig dat jullie er zijn. Nou doe ik dat aan hier zo aan de onderkant. Ook. En het kan zijn dat deze straks, dat hier straks dus gewoon papier over gaat. Maar dat is op zich helemaal niet erg. Die zet ik hier. En nog één. Kijk. Zo bouw je dus je blad op. Dan pak ik nog mijn cijferstempel. Deze even schoonmaken. En je ziet dat ik nu met bruin stempel. Hè? En dat bewust gekozen. Want ik wil dat de kleur een beetje overeenkomt met hetgeen wat we gaan doen. Nou, je gaat op een kraft
ga ik plakken. Dat is bruin. En je, hoe heet het? Je papier zit veel bruin tinten in. Dan vind ik het ook prettig om in de bruin tint te stempelen. Had er nou veel zwart in gezeten, dan had ik misschien wel voor zwart gegaan. Maar zwart vind ik ook heel hard. Dus ik probeer altijd wel de kleur van mijn stempelinkt aan te passen aan het papier en de achtergrond of de pagina papier waar je mee werkt. Dit zijn cijfers. Let op dat je dus hem niet ondersteboven stempelt. En hier doe ik een stukje. Ik doe hier niet de hele lange rij. Hier doe ik slechts een stukje. Nou, hoe doe je dat dan? Dan stempel je, beinkt je dus een stukje van je stempel. En die zet ik gewoon door mijn andere stempel heen. Kijk. En dat doe ik ook aan de onderkant. En dan neem ik de onderkant van de stempel. En dan heb je toch ook iets afwisseling. En die doe ik dan niet gelijk. Ik doe hem schuiner. Kijk. Dus nu heb je hem twee keer. Dan doe ik er nog een soort stempel met met een motiefje. Maar laat ik me niet. Doe ik er ook nog op. En dat doe ik allemaal gewoon, dus in plaats van, in plaats van designpapier, wat ik wel ga gebruiken, heb ik nu een effen achtergrond waar ik dus zelf design op aanbreng. Die ga ik weer wegdoen. De kleur van de inkt, dat is de Argival heb ik. Dat is de Acorn. En van de Studio Light waar ik over de achtergrond ben gegaan, dat is nummer 29. Die heeft niet echt een naam. Dan ging ik nog met, kijk of ik hem kan vinden. Een stempel, dat is een crunch stempel. Ik dacht dat ik hem hier erbij had gedaan. Hij zit in de grote bak. Gelukkig heb ik niet zoveel stempels, dus ik hoef ook niet zoveel te zoeken. Is er niet? Ik dacht echt dat, ja, ik heb hem al, jongens. Kijk, dat is een hele oude crunch stempel, maar die gebruik ik wel verder. En die gebruik ik wel verder, die gebruik ik wel vaker. Die leg ik even op een klein stempel kussentje. En ook die doe ik met de Archival. Die stempel dan iets helderder. En die stemp ik ook weer door mijn andere achtergrond heen. Kijk. En nou zorg ik, probeer ik te zorgen dat mijn ruitje recht staat. Dat vind ik dan wel het mooiste. Kijk. En dat doe ik bovenaan ook. Bovenaan zet ik hem er ook doorheen. En ook hier zorg ik dat het ruitje recht staat. Kijk. Nou, nu denk ik dat we wel aardig hebben gestempeld. Dan ga ik ook nog de achtergrond bespetteren. Spetters op de achtergrond bespetteren. Dat doe ik in dit geval door. En dan gebruik ik wel de, hoe heet het, Distress Inkt. Want die, daar kan je goed mee, die kan ik verdunnen en daar kan ik goed mee spetteren. Die andere niet. Dus die zet ik even op mijn papier. Spuit ik er een heel klein beetje water op. Dan pak ik mijn waaierkwast. Nou, die zagen jullie denk ik al liggen. En met die waaierkwast ga ik dan spetteren op mijn papier. Zie je het?
En dan heb je zo, in principe, je eigen, nou, designpapier wil ik niet zeggen, maar je achtergrond gemaakt. En even gelijk hier mijn soort mijn mooie witte plaatvies, juist, je eigen achtergrondje gemaakt. Zo. Dan laat ik dit even drogen. En hierop gaan wij dus werken. Voordat ik hierop ga werken, ga ik hem wel plakken op de achtergrond. Want dan hoef ik straks niet extra te duwen. Dan pak ik weer mijn blending tooltje met de inkt van Studio Light. En ik doe de randen werken met de kleur. En dat is dus dezelfde kleur waar we met schabloon mee bewerkt, met mask mee hebben bewerkt. Dus dat combineert allemaal fantastisch mooi bij elkaar. Zo. Ja, ik zou het ook even, ik kan ook even mijn, hoe heet het, mijn föhn nemen. Mijn föhn, mijn heat tool. Laat ik dat maar even doen, anders krijgen we vlekken. Dat is zonde. Die liggen ook altijd klaar, dus. Kijk. Dan doe ik ook altijd de achterkant. Dan voorkom je het kromtrekken van je papier. Nu zie ik dat de meeste spetters wel droog zijn. En dan ga ik beginnen met deze. Kijk, er zit nog steeds heb ik last van wat flakes. Mijn lijm. Ik gebruik mijn tacky glue van Studio Light. En ik doe de lijm op de achterkant. Zo. En dan doe ik de pagina op de onderkant plakken. Zorg dat je hem niet ondersteboven plakt. Dat zou zonde zijn, hè? Je mag iets naar beneden. Zo. Wat dat betreft ben ik een pietje precies, hoor. Wil ik ook altijd precies dat het goed zit. Nou, dan is de basis klaar waarop we met ons designpapier kunnen gaan werken. Nou, dan pak ik mijn doosje waar ik dus al het een en ander in klaar had gelegd. En het zakje. Zo. En dan zie je dat ik met twee stroken heb gewerkt. Eén strook komt zo. En de andere strook komt daaronder. En daar wilde ik dus eigenlijk een designstrook onder hebben. Die komt hierop. Deze vind ik iets wat aan de grote kant. Dus die ga ik bijsnijden. Dat vind ik wel zonde. En ik zag dat ik de madeliefjespons, die heb ik hier. Maar als ik hier hartjes heb, ga ik denk toch mijn hartjespons gebruiken. Dat is wel zo leuk, vinden jullie niet? Dan ga ik deze iets korter snijden. En daar gaan we mee beginnen. En dan pak ik gelijk even mijn hartjespons. Zo.
Kijk, heb ik hem wat korter. En dan neem ik de hartjespons. En hoe doe ik dat nou altijd? Om hem goed te houden. Dan neem ik mijn... Zo, die leg ik even een stukje hoger. Dan neem ik mijn pons en dan leg ik hem precies goed aan die kant. Dan weet ik dat hij daar goed zit. Kijk, zien jullie het goed? Precies in de pons drukken. Dan schuif ik hem op en ik zorg dat dus de hartjes, precies over de zilveren hartjes, daar liggen. En dan heb je hem goed. En dat doen we naar de andere kant ook. Zorg dat hij goed ligt op de patroontje. Zo, en de laatste denk ik. Nou zie je dat de laatste is niet helemaal een heel hartje. Dus dan haal ik die eraf, want dat vind ik gewoon niet mooi. Kleine prullenbakje pakken. Zo. Dat is goed hoor, Janine. Je mag ook nu nog verder kijken. Ik ben nog niet zo heel ver. Ik snijd dat laatste halve hartje ga ik eraf halen. Want dat vind ik niet mooi. Kijk hoe die goed moet liggen. Wil die... Ja. Kijk. Nou, ben ik tevreden. Dus, dan ga ik deze lijmen. Het is wel jammer dat er op de vrijdagmiddag zo weinig mensen kijken. Het zou zo gezellig zo'n vrijdagmiddagborreluurtje kunnen zijn. Nou ja, half drie is wel erg... Half vier is wel erg vroeg om te borrelen. Maar waarom niet? Zo. Iets onder het midden plak ik hem. En je ziet dat ik hem hier ook kies om hem recht te houden. En dan ga ik de tweede eroverheen plakken. Zo. Ja, de hartjes zijn mooi schutmateriaal. Dat klopt het, Rijntje. Toen ik het in de prullenbak deed, toen dacht ik, suffert. Maar goed, toen was het al gebeurd. Ook deze hou ik hier recht aan deze kant bij het papier. En zo zit hij erop. Dan gaan we nu met de plaatjes beginnen. Nou ja, die heb ik dus uitgeknipt uit dat ene vel waar ze los op zitten. En deze ga ik dus hier op plakken. Deze ga ik wel verhoogd op plakken. Want ik wil er ook wat diepte in aanbrengen. Waar is mijn schaar? De voetbal, dat zou ook inderdaad kunnen. Want mijn man zit ook voetbal te kijken. Nou, inderdaad, Marion. Het zou een hele goede kunnen zijn. Want dit is voor mij wel een negatief record. Als ik het mag zeggen. 35. Dat heb ik geloof ik nog niet mee genoeg meegemaakt. Maar goed jongens. Degene die er wel zijn. Gezellig hoor. Ik vind het gezellig. En ik doe het graag. Aanstaande maandag trouwens. Ben ik op mijn eigen kanaal. Op mijn eigen pagina live. Niet bij Hobby Compleet. Die hebben het in verband met Black Friday veel te druk. En ik dacht, weet je wat, om de regelmaten in te houden, ik ga wel live. Ik ga op mijn eigen kanaal en dan ga ik met de flakes aan de gang. Ga ik jullie laten zien hoe ik de flakes deed. Kijk, deze komt erop. Mia, ik ben ook blij dat ik er ben hoor, want al kijken er 10. Ik doe het graag en zeker voor de mensen die het leuk vinden... Maakt mij niet uit, ik heb het toch voorbereid. Dus, ik ga vissen, Trein. Ga ik echt doen.
Dat is de basis. En dan ga ik met een paar labeltjes aan de gang. Die had ik ook al klaargelegd. Dat zijn gewoon labeltjes die ik gestempeld heb. En jongens, ik zou het even kunnen kijken waarvan. Ik ga even kijken. Het is in ieder geval een stempel Animones. Van Tim Holtz. Dat is gewoon anders. Die heb ik ook al heel lang. Dat zijn allemaal kaders voor labels. Nou, die heb ik gestempeld. Die heb ik geëmbost. Nou, in dit geval gebruik ik de stempels. Die ga ik hier op. Maar die vind ik nu dus zeg maar te wit. En dan gebruik ik ook gewoon weer mijn tooltje. En dan ga ik de zijkanten, die had ik nog niet beïnkt, kijk, de zijkanten gewoon bewerken. En dan komt die heel mooi weer in kleur uit bij de achtergrond. Zie je? Daar had ik een tekst op. En ik moest nog een klok. Die had ik ook. Nou, dat is een velletje wat hier ook ligt. Ik heb gewoon heel regelmatig dat ik mijn in mijn voorraad duik en kijk wat ik dan nog heb. Nou, dit had ik nog. Dus ik denk dat ik zo meteen met deze klok ga werken. 12 bovenaan, hè. Dat rondje wat ik hier heb, dat is, mijn klok zit scheef. En daar heb ik een hekel aan. Kijk, ja, gelukkig. Dat heb ik met een pons gedaan. Ik heb een hele grote, ik gebruik heel vaak zo'n ding. Nog scheef. Dus ik heb een hele grote rondjespons voor deze. Ja, zo kan die wel. Kijk, deze komt straks hier. Die daar. En toen heb ik ook hier nog een tekstje op gedaan. It's time to be awesome. Time is free, but it's priceless. Lost time is never found again. Die vind ik wel een mooie. Verloren tijd wordt nooit meer gevonden. Kan je nooit meer terugvinden. Kijk, die pak ik hier, plak ik hier op. En dan ook hier. Oh. Ik ben er gewoon om 8 uur, Sonja, op mijn eigen. Ik maak straks wel een aankondiging. Want ik kan geen evenement maken, maar ik maak wel een mooie aankondiging dat ik maandag op mijn eigen pagina ben. Uiteindelijk, ik kreeg zoveel vragen over de flakes, dus ik denk dat vind ik wel leuk om jullie te laten zien. Je ziet dat ik ook dit label gewoon weer bewerk met mijn tooltje. En deze knip ik in tweeën. En ik knip hem ongelijk. Ik knip niet in het midden. Ik knip een, nou ja, goed, een kleinere en een grotere. En die komen dan zo. Dus nu ga ik beginnen om deze op te plakken. Ook die plak ik weer verhoogd. Kijk. En die plak ik niet erin. Een stukje eroverheen. En dan kijk ik ook altijd dat hij dit verbindt. Dus ook de achterkant. Een stukje over dit en die andere. Waarom? Ik weet niet. Dat vind ik dat hoort. Muts ben ik. Dan de klok. Even kijken waar de bovenkant is. Want die ga ik aan de onderkant een iets dikkere plakken. Deze is iets dikker. En dan doe ik hem deze afhalen, want dan doe ik hem daar gewoon dubbel. Ik kan ook een dikkere pakken, maar moet ik verder zoeken. Zo werkt het ook. Want dit is een lage en die heb ik al opgehoogd. Dus dan moet die onderkant dubbel opgehoogd zijn. Dit is de bovenkant. Kijken, nee, dit is de bovenkant. 12. Yep.
En die doe ik hier. Zo. Dan komen die twee kleine labeltjes eronder. En die hoog ik ook op, maar die doe ik dun ophogen. Ik heb ook nog dun tape. Studio Light heeft op het moment in meerdere maten tape. Daar ben ik echt blij mee. Omdat ik op deze manier gewoon heel graag werk. Zodat je op verschillende manieren kan ophogen. 1. En die ook 1. En wat ik ook prettig vind, dat is het smal is. Want breed is niet altijd even handig. Dan past het niet overal. Schermlaag eraf. Nou, waar is mijn... Kijk, Studio Light heeft ook een nieuwe pick tool. Heerlijk. Met zijn scherp puntje. Dan kan je die foam eraf halen. Ja, super hè Marion, die verschillende diktes vind ik ook. Ik ben daar ook echt heel blij mee. Nou, ook nu ga ik kijken. Deze doe ik hier. En iets verder. Kijk. En deze komt dan ook daar. Kijk, en die doe ik onder alle twee. En die schuif ik ook ietsje onder die andere. Dus zo probeer ik alles te verbinden. Nou, kom. Zo. Hij mag iets verder als hij dat doet. Hij zit al vast. Nou, dan laten we hem zo zitten. Kijk. Dus nu heb ik de basis en nou ga ik nog wat bloemetjes zoeken. Nou, die had ik ook al geknipt. Dat hadden jullie gezien, hè? Mooi toefje. Kijk. Kijk dan. Nou, hier kunnen we een paar bloemetjes plakken. Zo. En ik heb nog een mooi veerblad erbij. Nou, kijk eens. En dan heb je al heel snel eigenlijk gewoon een prachtig blad gemaakt. Ik zoek me iets dikkere tape weer. Ja, deze. Dan moet je even een avondje gaan zitten met om te knippen. Nou, dat vind ik niet erg. Zeker nu niet met de voetbal. Ik ga heerlijk zitten. Ik ga zo meteen ook heerlijk zitten met de voetbal. Ik heb ettensoep gekookt vanmiddag. Nou, dat is helemaal top. Ik denk dat wordt vanavond in de rust ertessoep eten. Kijk. Ja, zo doe ik hem. En daar doe ik nog iets extra's op. Die mag iets dieper. Oh, ik ga vanavond ook nog het een en ander van een ander vel knippen. Ik... had alweer wat leuks gezien. Ik denk, oh, dat is leuk. Dat ga ik maken. Dan moet ik ook knippen. Nou, dan ga ik heerlijk zitten knippen. Kijk, deze doe ik hier dan. Dat is 1. En nou begin ik met deze. Als het goed is, heb ik er nog 1. Ja. Heerlijk. Dus even het blad als eerste op, want rond het blad doe ik dan de rest. Waar is mijn mooie pick tool? Kijk, die heeft een heel mooi puntje. De andere kant kan je steentjes oppakken. Ik heb hem laten vallen. Nou, het puntje is iets wat kapot, maar we hebben, kijk, nog reserve. Dat zijn van die waxpuntjes, dus die kan ik er zo weer opdraaien. Dus dan heb ik een nieuwe, maar die laat ik nog even zitten.
Want dat vind ik nog even zonde. Kennen jullie dat? Ik denk van, nou, ga ik eerst toch nog eens kijken wat hij doet. Zo. Dat is mijn eerste. Die ga ik eerst hier doen. Kijk. En dan ga ik die andere er dus overheen. Zetten. Dat is één. En dan de roze. Het is toch een vreemd. Ertessoep in plaats van barbecue. Wat je in de zomer hebt. Ja, dat klopt. Dat klopt. Maar ik moet heel eerlijk zeggen. Ik vind ertessoep. Ja, vind ik iets winters. En van de week was het best wel koud. En toen had ik zin in ertessoep. En toen kon ik geen erten vinden in de winkel. Die gaat dus. Nee, niet. Maar ze waren er weer. Dus nu ertessoep. Kijk dan. Hoe leuk. Nou, deze zijkant. Daar ga ik op doen. Jullie weten dat ik van de doosjes ben, hè? Nou, kijk, ik heb weer een doosje met reinforcements. En daar had ik hartjes. Kijk. Die ga ik hier op doen. En ik ga even kijken hoe ik hem ga doen. Ga ik hem zo doen. Want deze kan je dus en zo doen, maar dan komt hij er overheen. Dus dat vind ik sowieso niet mooi. Even kijken hoe ik hem doe. Ik denk dat ik hem met het puntje naar buiten en de hartjes op het papier. Dan breekt dat nog. Ja, kijk. Goed bedacht, Marjan. Je moet je af en toe zelf ook wel eens even zeggen van goed gedaan. Cirkelstampot. Dat is ook weer eens een lekkere. Nee, die heb ik nog niet gemaakt, nog niet gegeten dit jaar. Kijk. Wil je ook altijd zo'n hekel aan die rondjes die erin blijven zitten en dan ook weer aan je vinger blijven plakken? Bij mij blijft dat altijd plakken, plakken, plakken. Kijk hoe leuk. Zo. Nog twee. Zo is het, Ton. Alles is lekker. Tenminste, ik geloof niet dat ik mezelf als een moeilijke eter kan bestempelen. Ik heb wel mijn voorkeuren, maar dat denk ik dat we dat allemaal wel hebben. Maar misschien vind ik wel te veel lekker. En de laatste. Nou, dan is de eerste pagina klaar. Heb je nog zin in een tweede? Ik wel hoor, want ik heb toch af. Zo. Pagina 1. Ik ga even een aantal dingen opzij leggen. Even mijn rommel opzij. Zo. Ja, inderdaad, op je mouw, op je vest, wat je aan hebt. Klopt. Oké, we gaan naar de volgende. De volgende ga ik op zwart doen. Kijk, daar heb ik ook alles voor klaar liggen al. En ook wat ik hier al, ik ga hem erbij pakken. Ik heb ook nu een andere, zeg maar, basis genomen. Omdat ik dat wel leuk vond om. Kijk, dit is de die in het voorbeeld stond. En ik ga nu werken met deze. Het is hetzelfde paperstack, maar dan gewoon een andere basis.
Maar Mia, het is ook niet moeilijk, hè? Je moet soms af en toe eens even het idee hebben. En er zijn ook dingen, nou, dit is mijn hele, ja, ik werk heel graag in een, op deze manier. Kijk, hier heb je ook dat ik op een witte achtergrond werk. En ook weer met de achtergrond bewerkt. Ik vind dat gewoon heel erg leuk om te doen. Trouwens, ik heb het jullie wel vaker laten zien. Volgens mij heb ik al vaker pagina's gemaakt met jullie. Oké, we gaan met deze. Even eronder leggen. Zo. Dit is dus de basis. Ook hier heb ik, nou hier heb ik een andere rand gebruikt. Hier heb ik een rand gebruikt uit de, zeg maar, Write Your Story van Janine. En dat is de JMA WIS CD202. En daar heb ik de rand hier met de bloemetjes gebruikt. Die vond ik wel leuk om deze keer te stansen. En hier zie je dus dat je allerlei verschillende kunt stansen. En ik vind het wel leuk. Het geeft een extra effect aan je pagina. Ja, Dini, dat heb ik ook. Hè. Soms zie je dan van andere mensen dingen dat je denkt, dat is leuk, ga ik ook doen. Ik ben ook zo'n mens. En ik vind ook, en ik denk dat dat voor jou ook geldt, ik vind ook heel veel leuk. Ik ga hem nu eerst hier opplakken. En hier doe ik niet de kanten. Hier heb ik, omdat ik het papier zelf al druk vind, heb ik hier gekozen om niet ook nog de kanten te bewerken. En ook, net deed je het nog. Ook zo'n liedje van gisteren deed ze het nog, of weet ik voor wat. Waarom doet hij het nou niet? Nou, gelukkig heb ik een mooie prikpen. Zou die het doen? Eigenlijk zonde van mijn mooie prikpen, maar ja, daar komt hij. Heb ik hem toch weer open laten staan, hè? En er is één ding wat je niet moet doen met lijmpotten. En of het nou deze is of een ander merk, dat maakt echt niet uit. Je moet ze niet open laten staan. Ja, bij de voetbal. Ik ga ook, hè. Wat dat betreft kwam de tijd nu mooi uit. Jullie zien dat ik hier ook een doily heb gebruikt. Die doily komt ook uit een JMA collectie. Die heb ik gestanst en daar heb ik een stuk van afgesneden en hem zo opgeplakt. Deze heb ik gestanst op dunner zwart papier. En daar heb ik op de achter, vanmorgen vloog ze nog, inderdaad Gorny, dat was hem. Die heb ik gestanst op dunner zwart papier met dubbelzijdig tape aan de achterkant. Dus dan kan je hem eraf halen en hem er zo uithalen. Het enige nadeel was dat al die stukjes, ik trok hem eruit en toen bleven de stukjes erin. En dan heb je plak, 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 plak. Dus ach. Het houdt een mens bezig. Dan deze labeltjes. Nou, we hebben heel veel labelstans hè, van Studio Light. Dus die kan je gebruiken. Deze, daar weet ik van. Dat is een ouder stansje, maar die gebruik. Ik heb namelijk één bak met stans, met labelstansjes, losse kleine. En die komt uit een boekje, een boekjesmal die we ooit hebben gemaakt. En daar zaten die in. Nou, die heb ik hier gebruikt. En ik vind dat je best je spullen die je hebt, kan gebruiken. Dus, drie labels. 1, 2, 3. Twee labeltjes. Nee, ik ga hier beginnen. Dit vind ik niet mooi. Dus ik ga de labels ongelijk opplakken. De onderste is volledig. En de andere heb ik allemaal kleiner gemaakt. Robert Long. Ja, Robert. Maar Robert Long. Ik ben al wat ouder. Voor degenen die mij niet kennen. Ik was fan van Robert Long. Van zijn muziek.
Die man maakte echt prachtige muziek. Oké, één blijft er volledig. En de andere gaan een stukje af. En die ga ik er alle twee 1,5 centimeter van afhalen. Dat is 1. En die andere, dus 1,5 plus 1,5, is 3. Zo. Oké. En waarom zeg ik nou 1,5 en 3? Dan weet ik dat ik zo meteen van designpapier, wat ik ook al gestanst heb, kijk, 3 stukjes. Daar weet ik ook dat ik dus 1,5 en 3 eraf moet halen. Dus daar gaan we weer. De onderste blijft compleet. Ik hou die als onderste. Die als middelste, want hier ga ik een tekst op doen. Dus hier gaat 1,5 vanaf. 1,5. Ik kan ook hier zo. En op de bovenste haal ik er dus 3 vanaf. Daar gaat hij. Dat zijn de labeltjes. Komt mijn pagina weer. Ik ga plakken. Waar is mijn... Kijk, want nu heb ik de dop erop gedraaid en nu doet hij het gelijk. Ik vind trouwens hele prettige lijm hoor, dus daar ligt het niet aan. En zie je nu, omdat ik wist dat ik er 1,5 en 3, dat hij nu ook mooi precies past. Dus maak het jezelf niet te moeilijk. En bedenk voor jezelf, wat is makkelijk? Nou, dit. En ik kan dus ook kiezen voor 1 en 1,5 of 1 en 2, net wat je wil. Maar dan weet je dat je bij die andere, dus zeg maar bij je designpapier ook, hetzelfde aantal centimeters eraf. Oh, juf, dat wil ik niet. Kijk. Zo. Oh, niet op de voorkant lijmen, gewoon op de achterkant lijmen. Die ook goed leggen. Ja, haaltje aan. Scheef. En dat wil ik niet. Ik kan toch wel recht plakken? Tuurlijk kan ik recht plakken. Zo. Die komt hier onderaan. Dan ga ik even naar de afstanden kijken. Ja, zo, zo. En deze ga ik verhoogd opplakken. Daar neem ik dus foamtape voor. Dat is 1. Dit is 2. En de laatste is 3. Bij mij. En waarschijnlijk bij de meeste van jullie. Daar gaan we. Eerst de kleinste bovenaan. Nee, ik ga nu eerst de middelste doen. Waarom? Ik wil de middelste ongeveer gelijk hebben met die. En dan kan je daarna aanpassen
wat je bij de rest wil. Zie je, dan is dat netjes. Dat is gewoon een hulpmiddeltje. Dan laat ik hier een heel klein stukje over. Het hoeft niet veel te zijn, maar je geeft een de ruimte. Op de middelste komt een rub om, dus dat ga ik zo doen. Maar dat is handiger sowieso om dat eerst te doen. Klopt. Ik ga even kijken naar tekst. Dus dat is inderdaad niet zo slim van mij. Ik ga mijn rupjes erbij pakken. En nu ga ik, die andere heb ik hem in het bruin gedaan, maar ik denk dat ik nu in het zwart ga. En ook hier gebruik ik de rub ons weer van Janine. En ik zie hier al een leuke, de love. Dat vind ik toch ook wel leuk, denk ik. Even kijken of ik nog al. De pen is a tongue of the mind. Dat is zo. You can make anything. Past die dat? Nee, die vind ik te groot. Ik was nooit zo van de rub ons, maar ik, sinds ik het gebruik, vind ik het toch ook wel heel erg leuk. Deze is ook wel leuk. Writing in is thinking on paper. Wat doe ik dan? Ik knip dat gedeelte wat ik heb, wat ik nodig heb. Knip ik uit. Ik ga kijken of dit past, want als het niet past, is ga ik voor die andere. Ben ik altijd heel makkelijk in. Writing is thinking, dat kan. Zag ik. Dan haal ik de achterkant eraf. Waar is mijn piktoeltje? Kijk. Juist. En dan leg je deze neer op de plek waar je wil. Nou, ik leg hem in het midden. Dan pak ik mijn vouwbeentje of iets en dan ga je er overheen. Nou, is mijn onderkant zacht, want er zit dus foamtape onder. Dus dat is inderdaad slimmer om dat te doen voordat je hem... Nou, dan ga ik altijd met mijn pen eronder en dan kijk ik of die hem pakt. En waar die hem niet pakt, werk ik hem bij. Zo, stukje voor stukje. Nou, het valt me nog niet eens tegen. Kijk, hij heeft hem toch aardig goed gepakt. Nou. Kijk. En ook hier weer de achterkanten vanaf. Beschermvelletje is dat. Kom. Juist. En dan leg ik die eronder. In het midden ongeveer. Die goed. Kijk, ja, die ligt goed. Dan pak ik weer mijn beentje. Mijn vouwbeentje. En ook deze aanwrijven. Het piktoeltje weer. Kijken of die goed zit. Puntje van de R wil er ook graag op. Puntje van de A ook. Kijk. Nou, het valt me nog niet eens tegen hoe netjes die is. Dus nu zit de tekst er ook op. Is die hier klaar? Oké, staat mijn lijn weer open. Suffertje. Dan ga ik namelijk de rest uit mijn zakje toveren. Nou, dit is een stans die ik ook al heel lang gebruik. Dan komen mijn twee filmstripjes, die wilde ik hier opdoen. Ik denk eigenlijk dat één wel goed is. Hij is wat groter. Kijk, die doe ik daar. Ja, dit is zo is het goed. Knip hem even een beetje recht. Zo, en die doe ik hier.
Kijk. Want ik wil hem ook niet door de tekst hebben. Dus hier weer twee. Nou, doen met lijm. Deze. Kijk. Dat is één. En dit is nummer twee. Die doen we hier. En daar doe ik zo meteen een klein blommetje op. Dit is gewoon een stansje. En omdat ik hem te dun vond, heb ik hem twee keer op elkaar geplakt. Daar ben ik altijd vrij makkelijk in. Bedenken wat je wil. En dan, als je het niet hebt, dan zorg je dat je het wel hebt. Deze komt hier op. Die gaan we natuurlijk verhoogd opplakken. Dat was mooi om te zien. Kijk. Zo. Heerlijk dat jullie elkaar, dat we elkaar zo kunnen helpen. Hè? Met tips. Want ik leer jullie wat, maar ik heb regelmatig ook van jullie hier tips gekregen, hè, die bij mij weer werkten. Dus wat dat betreft vind ik het geweldig. En worden we er allemaal wijzer van. Oké, nog twee bovenaan. Twee kleine labeltjes. En je ziet, hè, deze zijn ook groter. Die gaan we dus ook inkorten. Even mijn designpapier er ook uithalen. En je ziet, hè, dat ik dus echt ook al... Nou, je maakt je voorbeelden. Dan ben ik aan het stansen om alles klaar te maken voor de live. Dus het kost mij ook best wel behoorlijk wat tijd voor het allemaal weer klaar is. Deze komt hier. Zo, en die daar. Ik wil die, mag best iets naar boven lopen. Zo. Dan doe ik die daar. En dan komen er hier wat bloemetjes. Ja, zo gaat die worden. Ik ga eerst hier een stukje van afhalen. Hoe groot. Ik denk dat ik hem hier ook 1 centimeter vanaf haal. En bij de andere 2 centimeter vanaf haal. En dus ook van designpapier. 2. Oh, netjes blijven liggen. En 1. Kijk hoor. Deze moest 1. Weer plakken. Zo. Dat is 1. En die andere. Dat is nummer 2. En meer hebben we er ook niet nodig, hè? Goed liggen. En ook deze ga ik doen met tape. Was dit? Ja. Dat is 1. Zo. En die laat ik hier weer tegen de rand van het designpapier lopen. Deze ook. Kijk. Nou, dan ga ik deze erop plakken.
En dan zijn we er bijna. Nog wat versiering van bloemen. Kijk, dat is de 1. Die mocht wat omhoog van mij. Omhoog op de pagina bedoel ik. Dan doe ik hem hier wat onder. Zo. En deze. En je ziet dat je niet overal. Ik doe meestal een stipje op elk blad. Hè. Dan doet hij het over het algemeen gewoon goed. En die zetten we zo. Even je hand erop houden en dan plakt hij hier de lijm weg. Dan gaan we wat bloemetjes er nog bij doen. Mijn bakje. Ik wilde hier een bloemetje. Kijk, dat breekt dan weer gelijk, hè. Ik had nog zo'n kleintje geknipt, als het goed is. Ja, die doe ik hier. Dan gaan we hier nog een toefje bloemen zetten. En je ziet, hè, ik leg gelijk de grootste neer van dat wordt mijn eyecatcher. En de rest ga ik er omheen draperen, zodat ik denk van ja, dat is hem. Weer erbij. Kijk. Zo werkt het bij mij. Van ik leg het neer. Van is het naar mijn zin. Dan is het klaar. Mijn lijm. Dat is 1. Dat is nummer 2. Dan ga ik eerst deze en die ga ik verhoogd opplakken. Dus deze kan wel. Zo. Dan met de kleinere tape doe ik de rest. Dan hoef ik ook niet in vierkantjes te knippen. Dat is gewoon gelijk goed. Dan is het alweer bijna klaar. En dan gaan we ons opmaken voor, hoop ik, een gezellige, leuke en sportieve wedstrijd eindigend op winst. Want dat hoop ik wel. Zo'n chauvinistisch ben ik nou ook wel weer. Deze. En voor degene die dat nog niet wisten. Ik ga vanavond een evenement maken voor, of evenement, of in ieder geval melding maken dat ik maandagavond op mijn eigen Facebookpagina live ga. Om jullie de flakes te laten zien. Laatste bloem. Zo. Kijk. Nou. Ik vind hem leuk. Ik hoop dat jullie het ook leuk vonden. Ik vond het gezellig dat jullie erbij waren. En dan zeg ik nu dankjewel. En ik hoop jullie maandag te zien. Ja, ik vond tevoren natuurlijk al bedacht, hè. Maar dat bij elkaar zoeken. Ja, maar dat klopt. Maar ja, ik werk nu met 1 paperstack, hè.
En ja, dan weet je, Pinterest geeft je ook best wel heel veel ideetjes en inspiraties. En ik probeer het niet na te maken, maar ik word wel geïnspireerd. Net zoals dat ik jullie nu inspireer, zie ik ook heel veel dingen voorbij komen. Ik denk van, zien jullie? Hartstikke leuk gedaan. En dat kunnen jullie ook. Gewoon gaan zitten, neerleggen, wel leuk vinden, niet leuk vinden, veranderen. Kunnen jullie ook. Hey, ik wens jullie allemaal een heel fijn weekend. Een leuke wedstrijd zometeen. En ik hoop tot maandagavond. Dankjewel dat jullie er waren. En tot maandag hoop ik.